Nederland is in beweging. Letterlijk natuurlijk, zoals je hier ziet. Maar laten we niet flauw doen. We hebben het natuurlijk over de bewegingen in het sociale domein. Sinds 1 januari zijn de 393 Nederlandse gemeenten belast met alle zorgaanvragen. De brug tussen die vragende burgers en de aanbiedende gemeente? Het sociale team. Voor de invulling van deze teams is geen blauwdruk. Het staat elke gemeente vrij om zelf een passende invulling te geven. Wij nemen vandaag een kijkje bij 3 gemeenten. We beginnen in het Gelderse Bronckhorst, waar Marianne vertelt over haar zoon, Tijn. Tijn, bij ons is 16 jaar, is een jongen met lichamelijke beperkingen vanaf zijn geboorte. En later is er verstandelijke beperking bijgekomen. We hebben de hulpvraag liggen bij het sociale team, bij de gemeente Bronckhorst. En we willen graag een logeeropvang van in de vakantie en in de weekenden voor ons ter ontlasting en voor Tijmen een fijne en leuke bezigheid en vermaak. Bronckhorst is in 2005 ontstaan uit 5 kleinere gemeenten. De kerndorpen van die oude gemeenten hebben nu elk een eigen wijkteam. Je kunt hier zo bij de gemeente Bronckhorst bij de bibliotheek binnenlopen voor je vragen. Er is een heel team die je kunnen helpen en is er een specifieke vraag, dan kunnen ze met elkaar overleggen. En dan komen ze tot een conclusie wat het beste consulent voor jou is om je te helpen. Wijkteams in Bronckhorst bestaan uit 6 tot 8 consulenten. Deels in gemeentedienst en deels gedetacheerd uit het werkveld. Luc Arends is één van hen. Een aanvraag komt binnen in het sociaal team waar de klant woont. Deze wordt dan verdeeld onder de consulenten. De klant krijgt dan een uitnodiging voor een keukentafelgesprek. En daar wordt dan bekeken wat van voorzieningen of hulpen de klant nodig heeft. Dicht bij de burgers dus. Door de diverse samenstelling beschikt een wijkteam ook nog eens over veel eigen kennis en een groot netwerk. Of het Tijmen zal helpen? De aanvraag is nog in behandeling, maar Marianne heeft goede hoop. Ik ga ervan uit dat het goed komt. En ze hebben ons beloofd dat ze hun best zullen doen voor ons en voor Tijmen, vooral voor Tijmen, dat hij de goede zorg krijgt die hij nodig heeft. Tot zover Bronckhorst. Nu door naar Leeuwarden, waar Margriet van Sociaal Wijkteam Centrum Oost ons vertelt over Sarah. Sarah die is uitgenodigd door de gemeente omdat zij een vrijstelling had van de arbeidsplicht. En deze vrijstelling liep af en moet opnieuw beoordeeld worden. Zij gaat een traject bij de GGZ opstarten. En wij zijn ingevlogen door de gemeente om haar daarin te ondersteunen. De 9 sociale wijkteams in Leeuwarden zijn namelijk ondergebracht in een speciale zorgcoöperatie. Zij zijn de centrale toegang tot de basisondersteuning vanuit de gemeente. De coöperatie Amaryllis hier in Leeuwarden werkt zo dat er allemaal sociaal werkers werkzaam zijn die vanuit een hulpverlenende organisatie komen. Vanaf 1 januari zijn ze in dienst van de coöperatie. Er wordt geprobeerd om binnen het wijkteam zo generalistisch mogelijk te werken. Dat betekent dat wij allemaal collega's hebben vanuit verschillende achtergronden, verschillende organisaties waar zij in gewerkt hebben. Daarmee ben je ook een specialist binnen het team, maar naar buiten toe als generalist aan het werk. Bijvoorbeeld een collega die vanuit de verslavingszorg komt, die zal niet per se een casus nemen waar verslaving in speelt. Maar kan wel een collega daarin gaan begeleiden, zodat ook diegene die know-how gaat opbouwen. En dus ging Margriet vandaag samen met Alette op bezoek bij Sarah. Tot ieders tevredenheid overigens. Ja. Nou, de gemeente is vandaag bij mij geweest en ik heb nog een jaar vrijstelling. Dus zijn we tot de conclusie gekomen dat ik een GGZ-traject ga beginnen en misschien vrijwilligerswerk ga doen. Tot zover de coöperatie Amaryllis in Leeuwarden. Wij zakken naar het zuiden, naar Maastricht, waar Bianca en Desiree van Team Jeugd ons vertellen over de 9-jarige Remco. Dit is de casus van Remco, een 9-jarige jongen met een verstandelijke beperking. De school heeft gebeld naar ons om aan te geven dat deze jongen afwezig is geweest al een aantal keren. En met ons te vragen om eens te kijken van God, wat is hier aan de hand? Team Jeugd zit, net als Team WMO en Team Participatie trouwens, op het werkplein. Geen wijkteams, maar medewerkers met een achtergrond in het werkveld op 1 centrale plek.
Het is mooi om te zien dat deze school vanuit zijn eigen expertise en ervaring gelijk de weg weet te vinden richting Team Jeugd. Waarin de vraag wordt gelegd aan ons om vooral mee te denken. De burger kan zelf natuurlijk ook contact leggen met Team Jeugd. Maar ook binnen het sociale netwerk kunnen zorgen en vragen binnen Team Jeugd gemeld worden. Waarin we samen gaan kijken wat er speelt en hoe we het samen kunnen naar een oplossing kunnen zoeken. Niet zelf een uitgebreid netwerk door de stad leggen, maar nauw aansluiten bij de bestaande. Het is de rode draad in het sociale verhaal van Maastricht. In het gesprek bleek dat deze jongen regelmatig het aantal uren per dag alleen aanwezig was in de woning. En zijn moeder in het ziekenhuis was opgenomen en vader in nachtdiensten werkte. Ouders van Remco dachten eigenlijk dat ze op niemand konden terugvallen. Maar toen we toch in een directe netwerk gingen kijken, bleek toch de voetbalclub en ook school belangrijke mensen te zijn die al een rol hadden. Bij navraag bleken deze heel erg bereid te zijn om te helpen. Waardoor er minder professionele hulp nodig is. Blijkt er nou toch professionele hulp nodig? U raadt het al. Dan bellen de Maastrichtse ambtenaren hetzelfde netwerk van specialisten rond. Hoe is het eigenlijk met Remco? Op dit moment gaat het heel goed met Remco. Remco is ontzettend blij dat hij weer thuis is. Hij gaat 2 keer in de week gaat hij zelf naar het voetballen. Wordt opgehaald door ouders en hij kan dus zijn hobby weer uitoefenen. Remco gaat weer naar school toe. En op school zijn ze op dit moment nog bezig om met hem te kijken van god, wat moet er nou, of hoe kunnen, wat moet je doen op het moment dat mama zich niet goed voelt, hoe moet ik dan hulp inschakelen? Eind goed, al goed. En dus kan ook dit Limburgse dossier dicht.